Het is weer erg droog geweest deze zomer. Wil je ook een groener gazon volgend jaar en minder rosse plekken? Boost dan je grasmat nog voor het begint te vriezen met compost. De voedingsstoffen op de bodem zullen traag vrijkomen op het moment dat het gras het nodig heeft. Een dun laagje van een halve centimeter is voldoende. Enkele regenbuien later zie je de compost nog amper op de gazon liggen. Vertrek je vanaf nul en start je nu met de aanleg van je gazon, werk dan een grote dosis compost in de toplaag van je bodem. Een 10 tot 20 centimeter diep. Het is een unieke kans om je bodem voor de komende 10 tot 15 jaar te voorzien van voldoende organische stof.